Vechten voor die ene, dat ben jij. Dat jij mij liet vallen, heeft mij zeer verrast. Ik ben op jouw bruiloft slechts een gast. Jij wilt van mij niets weten en speelt de bruid. Je zwoer hem trouw, maar nodigt mij toch uit. In zijn armen liggend dans jij mij voorbij en glimlacht ondertussen toch naar mij. De tijd proeft oud, champagne, die smaakt niet meer. De spiegelzaal verstikt en muf van sfeer. Onzichtbare ogen kijken heimelijk toe. Wachten gretig op ons rendezvous. Jij toch mijn vrouw, de laatste dans,
spreek nader, dames en heren. Wordt er getuige van hoe de keizer van Oostenrijk zijn bruid echt tot zijn vrouw maakt. Deze daad heeft als enig doel de geboorte van een troonopvolger. En daarom, hooggeëerd publiek, is deze omhelzing van openbaar belang. Waarom gapen ons die mensen aan? Het is alsof ze voor een kooi met wilde dieren staan. Dit soort offers hoort erbij. Oh, dit wordt een hel voor mij. Het vogeltje is in de kooi gevlogen. Het traliedeurtje gaat dicht. Kan men het volk kwalijk nemen dat men het diertje bezichtigen wil? Een curiositeit.